En die. Daar. Knip zien de beulen. De handen uit de mouwen en in de tuin moffen. Het wie een bijzondere middag voor het groepje bijen. Zij mochten waastje het Frieske Geer helpen bij het onderhoud van het grien. Dat dienen ze in de Pettenbosk, in de oude veen. Het is ook wel belangrijk dat ik weet dat wij dit doen. Wij doen vrijwilligerswerk, maar het is uiteindelijk misschien ook wel een keer goed dat Ben weten wat we dan doen. Zoals nou zwerfvuil op Romje. En dat is uiteindelijk een bijkomstig iets. Maar ik een beetje de zaak netjes houden, zodat iedereen de gebruik van mij kan. Daar gaat hij hoor. Ja? Zoei. Huppatee. Een mees gaat naar de kapper, maar de bosk kan dat net. Om de paan beginnen te houden, moet er dus snoeid worden. Van het snoeiafval maken de bijen een veilig onderkom voor eind. Als we dit zagen, dan kunnen we tussen het riet die takken tussen het riet leggen en dan kunnen ze winterslaap of zoiets doen. Gaande rijdt ze iedere keer enthousiaster. Ja, dat zei je, krijg wel, door die rail maken, dan kunnen ze er al even lekker onder lezen. En dan kunnen ze dus ook vielen hoe dat is wanneer je er een eindje naast had. Na al het hudde snoeiwerk wie het tijd om even te bekomen. Maar wat drinken en wat lekkers. Maar net van lang. Want daarna wie het tijd om de paan skin te meidjen en gas te zitten. Ja, gooi het maar weg. Hier houdt op en dan doe je daar een klein beetje. Dus als het nou regent, dan blijft het water daarin staan. Dan gaat daar... Nou, het is gewoon echt super veel leuk werk. En je mag gewoon leuk zaaien uit een emmer. Je mag harken, scheppen, bezemen. Maar zou je vaker willen helpen hier of? Ja, vaker willen helpen. Voor de bijen wie het er eens wat oors als voetballen of gamen. De maling van het Frieske Geer hoop je dat de bijen de smaak te pakken hebben. En dat ze vaker deel komen wollen. Of het nou als vrijwilliger is of gewoon om ervan te genieten, dat is vanzelf afwachten.